Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland. Straks het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws, maar we beginnen natuurlijk met het nieuws in Zeeland van vandaag. Het zou wel eens het woord van 2024 kunnen worden: paspoortpiek. Sinds 2014 worden paspoorten en ID's voor een periode van 10 jaar uitgegeven. In maart van dit jaar is dat dus 10 jaar geleden. Gemeentes in Zeeland verwachten daarom heel veel drukte, zoals hier in Goes. Het blijkt inderdaad dat we uitgaan van normaal gesproken 84 aanvragen en dat zullen wel 10 keer zoveel zijn. Hoe heeft u zich daarop voorbereid? We hebben in eerste instantie onze medewerkers extra opgeleid daarvoor. We hebben extra balies die we gaan beschikbaar stellen. We hebben de fotobooths die we hier hebben om foto's te kunnen maken, hebben we ook uitgebreid. En we gaan inderdaad een flyer en wat folders doen. En daarnaast hebben we de brief die we de mensen sturen met betrekking tot attentie daarvoor extra aandacht gegeven om hierop te letten. Gemeentes verwachten dat het veel drukker wordt met aanvragen, wat kan leiden tot wachttijden. We adviseren de mensen ook om in ieder geval al 1,5 maand van tevoren inderdaad hier een aanvraag te doen. Nou, dan is het zo in orde. Dus heb je nog een nieuw paspoort of idee voor de meivakantie of zomervakantie nodig? Doe dan je aanvraag op tijd. Goed, tot ziens. Nou, we komen de wijk binnen en we zien gelijk hier al, hebben we eigenlijk al prijzen, een paar molshopen. En we lopen nog een stukje verder om te zien of er nog meer zijn. Hier bij de Klinkse Bossen hoef je er dus niet lang naar te zoeken. Molshopen. Dit weekend is het weer de landelijke mollentelling. En nee, je hoeft niet het aantal mollen of molshopen door te geven. We tellen of de mol aanwezig is, maar niet van 1, 2, 3, 4 mollen. Nee, aanwezig of niet. Op die manier krijgt de zoogdiervereniging een goed beeld van waar mollen leven en waar ze mogelijk verdwijnen. Dat laatste zou niet goed zijn. De mol is een nuttig beestje. Omdat hij mij en de natuur helpt een gebied op orde te brengen en dat er meer biodiversiteit kan komen. Je mag de mol dit weekend overal tellen. Dus ja, je hoeft niet kilometers te lopen of uitgebreid door natuurgebieden te trekken om ze mee te kunnen doen met de telling. Hier heeft hij, denk ik, afgelopen nacht is hier nog grond naar boven gekomen. Ook zondag kan er nog geteld worden. En dat zijn een flinke hoop die. Je waarnemingen kan je online doorgeven. Chef-kok Kees Visser uit Zierikzee is bezig met een ongekende uitdaging. Hij probeert het wereldrecord non-stop koken te verbreken. Dat betekent dat hij meer dan 120 uur achter elkaar moet koken. Hij is woensdag begonnen en kookt nu bijna non-stop in de keuken van strandpaviljoen Zuid-Zuidwest in Renesse. Hoe gaat het? Hartstikke goed. Ja, gaat aan het einde van de dag wel wat vermoeid, maar 1,5 uur slaap went. Hoeveel uur ben je nou al bezig? In totaal? Ik denk een kleine 70. Kees staat er niet alleen voor, hij krijgt van alle kanten hulp. Ja, zeker. We hebben een heel team, onze eigen team en vrienden, familie die hem allemaal ondersteunen en begeleiden. Ja, dag en nacht. En nu nog volhouden. Tot maandagmorgen om 10 uur is het record verbroken, maar hij wil nog langer doorgaan. Als je een record verbreekt moet je het wel goed doen, dus we gaan voor 5 uur en dan zitten we op 127 uur, dus dan is het wel... Dan is het goed. Is het wel mooi geweest? Ja, dan is het mooi geweest. Je gaat het ongetwijfeld halen, ga je mij nou vertellen. Ja, zeker weten. 100%. Geen spoor van twijfel? Nee. Nee. Absoluut niet. Hoek tegen SV Meersen in de 3e divisie van het amateurvoetbal. Hoek in de witte shirt staat op de 9e plaats. Meersen is de nummer 10. Hoek heeft dit kalenderjaar nog niet gewonnen. En leidt hier op het middenveld slordig balverlies. En dat betekent dat Siem van Dijk met deze lop Finn Murre, de keeper van Hoek, verrast. Na 11 minuten 0-1 voor FC Meersen. Dan dit moment. Na ruim een half uur een botsing tussen keeper Mertens van Meersen en Hoek topscorer Steve Schalkwijk. En Schalkwijk heeft veel pijn. Zal ook gewisseld moeten worden. En uit onderzoek in het ziekenhuis blijkt dat Schalkwijk zijn grote teen uit de kom was. Die is in het ziekenhuis weer teruggezet, maar hij zal enige tijd uit de roulatie zijn. Op slag van rust, de gelijkmaker van Hoek komt uit de lucht vallen, want Hoek speelt niet goed. Maar Gert-Jan Martens tekent op slag van rust voor de 1-1. Tweede helft. Wordt aanvoerder Rick Impens de diepte ingestuurd.
Wordt hier vastgehouden en naar de grond gewerkt door verdediger Kuijs van Meersen. En dat is zwaar genoeg in de ogen van de scheidsrechter om Hoek een penalty te geven. Silvio Hagen, onberispelijk. Hij zet Hoek op een 2-1 voorsprong. Hagen is de invaller voor Hoek topscorer Steve Schalkwijk. Hoek speelt daarna veel beter. Mathieu de Smet zet Hagen schitterend vrij voor de goal. En de aanvaller uit Goes met zijn tweede van de middag zorgt voor de 3-1 tussenstand. En dan lijkt de wedstrijd beslist. Ondanks dat Hoek grote delen van de wedstrijd niet goed speelde. 3 minuten voor tijd. Jarno Lyon. Hij bepaalt de eindstand op 4-1. De eerste zege van Hoek in dit kalenderjaar. De Zeeuws-Vlaamse ploeg blijft wel middenmotor in de 3e divisie. De luchtdruk was sinds gisteren gestegen tot boven de 1030 hectopascal, maar heel veel zon gaf dat niet. Er was een dun laagje met bewolking, wat maar af en toe een paar zonnestralen doorliet. En echt zonnig was het niet. Het was al rustig, met vanochtend windkracht 1 tot 3 en vanmiddag windkracht 2 tot 4 bij de temperaturen van 10 tot 12 graden. Vanavond en vannacht krijgen we windkracht 3 tot 5 uit zuidwest tot zuid en het wordt zwaar bewolkt met vanavond een enkele bui en vannacht van het westen uit regen. Morgen is de luchtdruk gedaald tot rond de 1025. Dat is nog vrij hoog, maar toch komt er een actief front met vaak regen en motregen. En in de loop van de middag verspreiden ook een paar flinke buien. En er staat een matige tot krachtige wind, die draait van zuidwest naar west tot noordwest. En de temperatuur is morgen 9 à 10 graden. Maandag valt er nog een enkele bui bij noordwestenwind. Dinsdag is het vrijwel overal droog met meer opklaringen, maar woensdag nemen de kans op regen en de wind duidelijk toe. En tot zover deze Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week, het overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. En daarin onder meer vragen over ammoniaktransporten door Zeeland.